Wint Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Het is vrijdag 22 maart. Dit is Bien Sport. Met Joen aan tafel de regerend Olympisch kampioen Jorrit Bergsma. De nijehouder van het Vrood oerrecord Douwe de Vries. En oud-reedieder, tjinwurdig sportjournalist Harm van der Paal. Het reedrietseizoen, dat zit erop. De heren die kin op vakantie. Douwe de Vries beleeft een topjaar. Maar Bergsma heeft er wel vertrouwen in. Maar wat kan Douwe de Vries? Nooit was Bergsma sneller in Heerenveen. Wat een prachttijd voor de Vries. Hier het goud voor Jorrit Bergsma. Ja, heren, even wat hichtepunten om de show mooi uit te zetten. Laat ik met die beginnen, Douwe. Van sexte op het WK Allround. Hij is de nijehouder van het Vrood oerrecord. Een bronzemedaille op het WK afstand op de 4 kilometer. Wat springt er voor die nou echt uit? Ja, toch wat ding het WK afstand. Ja, dat wie wel echt super geweldig. Heel vol tialf en wereldkampioen met het team. Maar het ploeg had volgen worden, dat wie ik echt, wie gewoon geweldig. Ja, en voor die? Ja, De 10 kilometer, denk ik, goud, WK afstanden. ja, toch een wereldkampioen. Dus dat is gewoon een hele bijzondere titel. En dat is altijd mooi om die te pakken. Ja, en is het nou iets van bij de jongens van even vakantie? Ja, dat is Ja. zeker. Ja, natuurlijk. Ja, dan ben je de hele tijd aan het focussen. En eerst al je plaatsingwedstrijden. En dan mag je al helemaal super wezen. En dan als wedstrijden, dan mag ik super wezen. Dus ja, op laatst is het gewoon een keer op. En dan had je zo'n wereldbeker, mag je nog even één keer opladen. En dat het klaar is, dan is het beste. Ja, het beste op vakantie. Want dan eventjes... Zijn magere kopjes. Magere kopjes. Ja, met Vries wel- train ja, nog altijd? Met wat vet weer bij komen. Hè? Oh, daar was met vet bij, ja, dat Vries. Ja. Want even dat Vrood oerrecord. Harm, is nou echt zoiets van, daar komt aan zijn oor voor. Dat is echt iets van Douwe? Nou, het verraste me. We hadden het steeds wat geheim houden. Tot februari volgens mij. En toen heeft het zijn van, ik ging het aanvallen. Waarom had het zo lang duren? Dat is het Ja, stilhouden heeft. Nou, dat komt omdat ik hier al langer in de hol al. En dat is moeilijk om een plakje te vinden in de kalender. Dat is gewoon een heel volle kalender. En dus ja, ik wist dan net zeker als ik het zou doen. Pas toen ik echt definitief de knoop doorhakte hier, toen had ik het pas verteld. Ja. Dus. Maar stiet het altijd wel bij op het verlanglistje? Dat Vrood oerrecord, dat wil ik toch eigenlijk nog wel eens een keer omvallen? Ja, een periode ik dat een keer betocht. En ik weet het. Toen dacht ik van, het maakt nog een keer doen. En toen, dan is juist elke simmer keer nou, past dit hier in de kalender of net? Ja. Nou, en nou past het erin. Maar dit bindt dus beelden van die, hè? Van Douwe is niet te houden. En het oorrecord, dat stiert natuurlijk op naam van Casper Helling. Mij haast 42 kilometer. En Douwe is nou 42 kilometer en 252 meter, Leeuw. Ja, klopt. Dus ik trek maar net eens met een heel soort meters oerheen eigenlijk. Maar mijn peer 100 meter. Klopt. Ja, het zit nog net super scherp, ja, denk ik. Want het kennen we wat scherper. Maar ja, het past er nou in de kalender. Maar mijn voorbereiding was natuurlijk net zo super geweldig. Want ja, een week ervoor moest ik nog een WK Allround rijden. Daar ben ik nog wurg van. En dan moet je ik voorbereiden. Want ja, 400 meter, dat is natuurlijk weer wat heel wat oors dan 106 rondjes. Ja, zij is dat. Dus. Want zou het ook wat voor die wezen eigenlijk, Jorrit? Het Vrood oerrecord? Ja, ik had wel eens in gedachten gehad van Simmer wie het volgt, die het op een fiets die. En dan denk ik van, op reden is dat soms misschien ook wel eens wel leuke, mooie uitdaging geweest. Maar moet je daar wel speciaal voor trainen, Soks? Ja, ik denk het wel. Wat Douwe ik zei, dat is een hele drukke kalender. En de kwalificatiewedstrijden die vallen heel kort haast week op. En dan is het lastig om... ik nog voor die wedstrijd nog goed te blowen. Want je hebt genoeg belangrijke wedstrijden. En... Ja, word je het helemaal super dan inderdaad. Ja, dan maak je gewoon een heel soort marathonwedstrijd, ik denk ik, rieden. En het is vooral lang in die houding zitten en ik op snel ijs trainen. En als het op hechten was dan moest ik nog een paar weken acclimatiseren. Ja, dat is gewoon heel moeilijk in te plannen. Maar dat wist Ja. toch in Calgary, of niet? Heeft het jongen van hem?
Nee, toen ik al ben in huis staan. Want dan was hij de reden aantrokken, denk ik. Nee, ja. Om het direct... Want Harm, het is denk ik net erkend hè, door de ISU, het Vrood Oerenrecord. Zou het eigenlijk wel matten? Ja. Want? Nou ja, het is een geweldige prestatie en het is... we hebben trouwens die beker. Oh, die steen zeker. Is dit dan nog? Die zit daar nog. In het café. Speciaal, want hij heeft die bekertje kregen van Casper Helling. Ja. Heel lullig bekertje. Want om die beker te zien, zo zei ze van wie het alle moeite wil wurg, eigenlijk. Hè? Ja, maar er zit wel een mooi verhaal Er om zit een heel mooi verhaal, want het is inderdaad van Marius Strijs, een Nederlander, die had hem rieden in Jontje in 47. En die man hier een liets bekertje kregen van zijn East Club, omdat er het wereldoerrecord hier. En totdat er een jontig wie iedere ding in de kast in. En toen in 2000 verbeterde Casper het record. En toen zei die man, ja, ik had er nog een beker van in de kast in. Misschien is dat wel leuk om dat een Casper te aan. Ja. Oh nee, volgens mij komt de beker er nog wel. Ja, kom er maar bij. Dat is, nou verwacht je een enorme beker, hè? De cup met de grote oren. Nee, het is inderdaad... Daar is die. Dit is het bekertje. Dankjewel, Arjan. Het is gewoon een mooi lieds oud bekertje. En het verhaal is gewoon heel leuk dat die man dat een Casper had. En dat Casper zei net van Douwe, als het verbetert, dan jou die beker ontdij. En als dat dan en dat Jorrit nou aan zijn komt en die helpt dat. Aan degene die dat misschien doet, dan is het een mooie soort wisselbokaal. Een wisseltrofee. Ja, Een mooi verhaal van die jongen. Ja, prachtig verhaal. Ja. Hey Jorrit, want een goed seizoen, het weer een Olympisch hier en toch is het eigenlijk toch een knap seizoen draait. Jenige smetje is wellicht geen Calgary. Ja, dat wie wel heel jammer inderdaad. Want de woest graag het WK Allround in Calgary op vlug is en ik denk dat woest gewoon dat nieuwe veroudrecord op de 10 kilometer. Dat mat er een keer om. Ja, zeker. Dat speelt het wel mooi in je hollen. En je weet, WK Allround is de enigste wedstrijd op een heeglandbaan. Dus als je wat wil, dan moet je daar ook heen. Want als een toernooi, dan doen ze extra hun best om het eerst goed te krijgen en omstandigheden. Ja, nou voelt dat achteroos alleen een beetje af. Maar hoe zie je ding dat Douwe de Rauwer hier erin hammer? Ja. In de B-groep hier, toch? Ja, in de B-groep inderdaad. Ik reed een goede 5 kilometer, dus toen stond ik er goed voor. Maar ik ben al net zo ervaren op de 1500. Ja, dit wie het kwalificatietoernooi. Het kwalificatietoernooi om uit te gaan naar Calgary. Ja. En met het NK Allround reed ik een goede 1500 meter. Daar reed ik Douwe er zelfs uit. Dus ik dacht, het moet wel leuk. Maar Douwe die reed een hartstikke best niet. Ik reed een hele min niet. En dan is het niet eens een god heel groot. En toen weer het... Kijk wat Jorrit zei. 1500 is gewoon een hele moeilijke afstand. Ja. En dat kan niet een keer goed zijn bij mij gewoon bij het NK dan net zo goed. Nee, en een andere keer een reed voor een goeie. Ja, en wie ik in de moon trouwens, hè? Ja. En sommige mensen die kennen net goed in de moon rijden. Nee. Dat maakt het wel verschil. Ja. En wie wil Jerry? Ja, hij wil jeetje. Ja, klopt inderdaad. Ja, maar dat is alleen maar taart hoor natuurlijk. Nou ja, iedereen zou al gefeliciteerd voordat je moet rijden. Dus dat helpt net echt. Dat ben je extra outline. En dan... het is lastig om je kop en angst te krijgen. Want die 10 kilometer, dat veroudrecord, dat zit op naam van Sven Kramer. 12:40, nevens mij. Dat record zit ik al even. Dat is wel een record waar toch iets heeft van dat mat er een keer om. Ja, zeker in Sochi op een laaglandbaan op zeeniveau. Toen is het 12:44. Ja. Dat is echt een veroudrecord in Sochi op een laaglandbaan. Op die namen. Ja, dus dan zit je er al dichtbij. En je weet net. Ja, op een hooglandbaan hier wel echt wel een wereldrecord was. Ja. Hey, wat wil je hem doen voor het toekomstige seizoen? Wat worden de piekmomenten? Dat zullen wel weer gewoon het WK afstand worden. Speelden er natuurlijk net. En ik vind de WK afstand gewoon een geweldig toernooi. Allround ga ik nou ook voor de eerste keer mooi in. Dus wie weet ga ik de volgende hier wel weg voor. Maar WK afstand dat is wel het hoofddoel. Ja, Douwe had het contract al binnen. O ja? Ja, toch? Ik ga nog niet in contract. Nee. Hij is toch tekenen. Nee, voor nog een hier. Nee? En Do dan? Ik zit nog vast voor volgend jaar. Oh, Do wel. Ja. Oké. Hey, en wat wordt die hoofddoel? WK afstand? Want er was nog een keer, denk ik, dat WK afstand, de 10 kilometer, was nog weer een keer op die namen zetten. Ja, tuurlijk. Maar ik de 5 kilometer natuurlijk. De clash met Sven, weet ja, het wordt hier dat ik hem van die troon afstoot. De eerste... Dit zijn trouwens beelden van de 10 kilometer, hè? WK afstand. Oh, ja. Maar de eerste World Cups, die waar ik verrieden op
ja, mooie baan. Dus ja, daar wil ik er scherp op staan. Ja, want het is nou vakantie en dat is heerlijk en daar moet je er absoluut van genieten. Maar wanneer begint het dan weer echt een beetje bij je te kriebelen? Dat je denkt van, nou ja, ik wil eigenlijk wel weer wat van. Maar ik doe het altijd heel snel. Meestal binnen een paar weken dan wil ik weer trainen. En dan gelijk het snot voor de eigen, want hoe gaat die trainingsopbouw? Je zit nou bij Jack Ory, is dat heel oors als Bigelieks bij... nog wel, ja. Ja, nog wel. Ja, goed. Dan geven we daar voorlopig nog maar even van uit. Ja, een goede toch? ploeg en Ik nog wat weet het dingen. niet. Maar nou, ik denk de eerste maand is altijd wel hetzelfde. Hè? Bij elke ploeg, dat doet iedereen gewoon zelf. En dan meestal pas in mei, dan krijgt iedereen pas schema's. En dan eerst pas echt met een ploeg te trainen. Maar ik wil wat wielerwedstrijden rijden, dus ik denk dat het soort fietsen wat in meer. Oké. Ze ben ik een beetje verslaafd hè, aan dat trainen. Ze ben verslaafd. Ja. Ja, dat is echt zo. echt- Dat werkt verslavend Ja. vaak. Ja. Ja, maar dit zit hij, we hebben nog wat beeldmateriaal. Dit zit hij oer een paar weken weer te wachten, hoor. Dat laten we even zien. Zo, dit is volle bak. De volle hudder. Hij zit er al te genieten, want hij heeft er gewoon onderperformed. Oelewapper. Tje. Maar zien, hij fietst even 60 meter verder dan de eerste keer, hè? Zo, Greenfield. Wat heb jij die andere keren gedaan? Ja, komt nou even 70 meter verder, lul. Ja, vol onder bak. Ja, Dat zit je dat allemaal onbekend, toch? ja, tuurlijk. Dus het werd verwacht als de volle inzet toont. En als rieder word je dat natuurlijk zo ik. Ja, en dan stadige opbouw of gelijk soms, want de vertel is niet correct. Ik in het café de vorige jaar, of dit seizoen eigenlijk, vooral in dit seizoen, Ja. toen weer gelijk een sprinttraining. Ja, vorig jaar weer de Olympische seizoen. En daarna heb ik echt een maand zowat niks dienen. En dan is die basis is shit. Maar ik dacht de eerste training, dat zal wel een beetje rustig onwijzen. Maar dan ging we direct vol op bak. Dus dat klapte dan wel goed in. Dus ik zal verzwaren dat ik dit hierin wat beter onderhoud. Ja, wat Harm, we trainen Jim in de jaren 80. Toen zie je ook in Jong Oranje, trainen Jim extra hut. Want Ja, je voor de mensen die kerploeg, het ja. misschien net weten, we hebben nog wat beeldmateriaal van die. Nee, boh. Ja, let we even zien. Moest die douwen. Let op, Allemachtig. 400 meter en let vooral op zijn opening. Ik denk een vlugger opening als... En Jorrit toch zeker net. zie je zo'n chin Hilbert van de Duim. Ja, wie En dan komt wie min eens. 40-08. Krijg erboven, hè? Jammer. Ja. Jim klagen ik wel eens hoe het is. Maar hè? train je hem extra hut? Wij trainen Hudder. Hudder. Ja. Hudder is nou. Ja. Het is je die tiert net ooit zien. Nee, maar het wie van, ja, dat kijk net vergelijk. Indoor rijden of En klapreden en al op die dat excuses. minne is. Nee, maar dat is wel saai. En wij trainen echt 3 keer per dag. Het wie destijds zo, die Erik Heiden, die trainen ongeveer 10 uur per dag. Toen dacht Hilbert en ik, dat moeten wij ook wel. En we gingen ruksigloos, gingen wij altijd aan trainen, iedere dag weer. En dat zat doe ik dom, dan ook. achteraf zat dom. Maar Want? we gingen steeds hoe de schreef vinden. In het reet. Tuurlijk, we gingen altijd naar de grens. Altijd door de grens. Altijd. Praat aan z'n jongens, want alle weekend dan portretteren wij ook een sporter, een amateursporter. En Joert is dat Melle Leffering. En zijn hobby, dat is bowlen. Trodde weekend pakt hij tabak in bij Caparis. Maar s'nuns, daar riet het Jerem als je bowlingbal naar Drachten om hij nog 40 oren enthousiastelingen te wedstrijd bowlen. Melle, die is de beste. Hij is uiteindelijk Fries kampioen. Waar gaat het hij om, maar dat bowlen? Om te scoren, winnen. Ja? Ja. Was het altijd winnen? Ja. Dus niks gezelligheid, winnen. Ja, winnen. En als het nog net weest, wat dan? Is dat een smoring? Nee, hè? Nee. Dus als het verliest, dan is het lekker fleurig in huis als wanneer het weest. Ja. Maar was wel winnen. Ik wil wel winnen, maar als het net lukt, dan gaat het. Fries kampioen. Ja. Hoe wil je dat? Wat maak je daar verdwaan? Goed scoren. Ja. Maar heeft er les in hoorn of trains daarop? Een beetje training, een beetje zelf goed. Ik ga naar waar de bal heen en rechter maat. Ik dacht altijd dat het een kwestie van geluk weer, want ik gooi die bal altijd samen met en probeer ik wat in de midden te krijgen, maar ze is het net. Nee, je moet er goed opletten waar die heen maat. Oké.
Nee. Nee, ik sta er net voor, nee. Ik kan ik net voorkomen, no. Ik sta aardig achter. Lukt hem dan net? Nee. Ja. Geen los. Ja, een mooie reportage. Hast ook nou een prachtige club en denkt van ja, mijn sport had eigenlijk nog net om bar west. Jou je dan op en mail naar bient@omroepfriesland.nl. Ja, we hinten eerst kijken over de trainingsmethodes en daar we zouden echt van ja, vroeger, ze trainen eigenlijk een beetje dom vroeger. Nou ja, dat zeggen we nou. Hè? En dat weten we nou dat dat net het ideaalste was. Want ik was verhaal Iep Kramer, dus ik wil mijn trainen West. Ja, wat die al je vroeger, die roenen in de duin, maar gewichtsvesten en dan nog ik nog de elastiek en Harm zo krek dat ze dan een range ik nog wel zo loeten. Ja. Echt in de dun. In de duin, de Ja, redenzone. Ja, op een klimdun in Skorel. Een flying omheen als gek. werkelijk, ja, hè? Nee, maar het is wel zo. Ja. Hey jongens, je komen alle jaar uit het marathonrieden. Harm, daar heeft zelf ook nog wel een paar marathons rieden. Bloot dat eigenlijk je grootste passie, het marathonrieden? Is dat eigenlijk het allermooiste wat er is? Ja, het is een hele mooie variatie op de lange baan. Lange baan is mentaal vrij zwaar, het is constant een gevecht met jezelf. Het is echt een tijdrit. En dan, als je 2-3 World Cups rijden, dan heb ik echt het gevoel van, ik wil er gewoon lekker los een marathon rijden en gewoon erin vliegen. En het mooiste is dan natuurlijk Natuurreis. Ja. Toch? We hebben mooie beelden trouwens. Dat BWM allebei op het NK Natuurreis in 2010. Zitten binnen beelden. Ja. Genieten, hè? Ja, dit is... Zuidlagen. Douwe weet wel twa dat het op is kalde. Sorry, Douwe. Het is net oors. Hier in een sprint adieu. Maar je had dus beide de sprong maken van het marathonrieden naar het lange baanrieden. Hoe oors is dat eigenlijk? Ja, dat is totaal oors. Ja, laten we kijken wat George... Maar qua training? Ja, is ik gewoon oors. Ja, kijk, dat is natuurlijk wel in Max de Rons is ik wel op een baan, maar daar ben je wel mijn oren ding bezig. De trainingsschema's ben oors, de ploegmaat ben oors en weet je waar, gewoon meer op snelheid letten en minder op kwantiteit en meer op kwaliteit. Ja. Douwe, wie vroeger ben je een allrounder, ja? Voor de goede orde. Ja. Maar marathonrieden toch? Dat is best een echte marathonrieden, Ja, toch? maar hij is begonnen als allrounder. Ja. Begonnen als allrounder. Maar dan ben je er gewoon in de octief van gewoon reetriet coaches die zeggen van een marathonrieden, dat is echt goed voor gewoon inhoud creëren. Ja, je moet er wat duurvermogen hebben, tuurlijk. Daar bouw je alles mee op. En dat is echt een goede taarrieding op het lange baanrieden. Een marathon. Ik vind het altijd wel lekker. Een lange baan begint altijd ietsje later dan de marathon. En ik vind het echt lekker om je kilometers te maken op het ijs in de marathon. Ik sowieso voor de langere afstand. Dat is echt gewoon lekker. Dat is die kilometers in de fjotnest. Ja, maar nou kiezen heel iets meer marathonrieders. En dat ben je eigenlijk ook. Die kiezen dan voor het lange baanrieden. En dan lees ik een stukje ook van Martijn Kromkamp, oud marathonrieder. Die zei echt van ja, het marathonrieden verliest heel iets meer zijn helden. Want elke keer maakt het de oerstap naar het lange baanrieden. Het hij een punt? Krijg je een soort van devaluatie van het marathonrieden? Dat vind ik niet. Ik denk dat het juist iets zou door de marathon. Dat het niveau in de marathon steeds hoger wordt. En dat die de street kan gaan met de lange baan. En ja, de lange baan is gewoon meer aandacht. Er zit meer yield in. En dat is gewoon, Het is interessanter. wel jammer dat je wel... Ja, het is wel begrijpelijk, maar ze bloeien wel eens even fut. En dat is wel eens jammer voor de marathon. En dan moet ik een oren opstelling en een oren agenda komen. Met meer op elkaar afstemmen. Ja, het lange baan en een marathon, dat moet een betere... Ja, en ik denk net dat het niveau in de breedte in de marathon echt heel erg omheen gaat. Ik denk dat die jongens die bovenin zitten, dat die echt een ontsluiting vinden, maar die best nu te lange baan.
Maar dan merk je toch dat alles weer verandert in sponsorgilden. En dat is inherent aan ik on hoeveelheid uren die jongens aan een sport besteden kunnen. En er binnen een soort jongens zoals Ploeg van Jorrit ziet. Ja, die kennen fulltime sporters, maar er ben ik een heel soort jongens. Die moet ik gewoon werken. Maar had de marathon nog wat toekomst? Ja, de marathon had zeker toekomst. Zolang er Elfsteen toch worden en je komt heus wel weer, dan had de marathon al die toekomst. En ik denk dat er nou, liek als het ware, even in de dip zitten. Het is te warm en er zijn te weinig sponsors. Nee, er zijn te weinig sponsors. Nee, maar dan moet ik meer op natuurreis rijden worden. En dan maar in een vliegtuig naar Noorwegen of naar Finland en organiseer daar maar mooie wedstrijden. De Wijze Zee. Oké, jongens, praten aan nog even kwart verder. Eerst de quiz. De vraag van deze week is: hokkerspeler van Sportclub Heerenveen hier recht nummer 10 in de ploeg van Foppe de Haan tijdens de Olympische Spelen van 2008. Is het A. Gerald Sibon? Is het B. Berends Schootstra? Of is het C. Roy Berends? Mail jouw antwoord van waantje naar bient@omroepfriesland.nl en win! Ja, te winnen 2 kaartjes voor de eerstvolgende thuiswedstrijd van Heerenveen Tjen NAC Breda. Ingang E, vak 9, rij 7, stoel Zoon 30. En dat is de wedstrijd tussen Tjen NAC Breda. De win van Vlien Wieke, het shirt van Liewe Westra. Dat zit nou echt onder in beeld. Die gaat naar Wieger Leijzinga uit Oentjerk. En daar wist het goede antwoord? Ja, dat is... A, B of C? A, B of C. Ja, keurig. Hey, Jorrit, dus is het eerst trouwen. Want de verloofde Heather Richardson op het vliegtuig oorzetten. En dus is trouwen hè, in Amerika. Ja. Wanneer is de heugelijke dag? 2 mooie zult even. 2 mooie. Ja. En in Amerika, hè, maar dat wie nevens mij een beetje de uitspraak. Heather moest dan trainen in... dit is de foto. Keurig, prachtig stijl natuurlijk. Maar van... Ja. zij werden nou in Oordeborn, traint bij Jim in de klaversploeg hier in Nederland. Maar dan wel moest ook trouwen in Amerika. Dat wie een beetje de uitspraak, Ja, toch? dat weer de tegenprestatie inderdaad. Keurig. Het ze trouwens al een contract? We zitten wat in het Ja, contract. we zitten nou toch wat in de contractensfeer. Het is al een contract? Nee, dus we zijn er ook aan het praten. Nog druk aan het praten, Ja. om bij de ploeg te blijven. Ja. Oké, en hij is al een pak uitzocht? Nee, dat mag nog gebeuren. Dat zal alweer gebeuren in Amerika. Ja. En je wil wijnen hier in Friesland. Ja, in Boorn. Gewoon Oordeborn. Ja. Nou jongens, hey, mooi dat Jim de Wien alle treien. Heerlijke vakantie daar wensen. Het is je gunt. En ik hoop op mooie resultaten weer takom seizoen. Vooral ik van Dijharm. Ja, ik hoop het ook. Zal er wel wat van mij zien. Zet hem op, jongen. Ons vier manje, dan ben we er weer. En dan zit hier op deze tafel onder oren topkok Rijtse Spanninga. Hij sluit dan haar oer lamsvlees. Want als Rijtse zei, als er lam in de pannen zit, dan is de maaitijd echt begonnen. Waar weet ons manje van nou nog een hele gezellige jongen. En een goed weekend. Dag. Soruyorum. Acaba Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi farklı ülkeler için bu tür yaptırım kararları aldığı zaman bu kararları uymayanlara aynen İsrail'e uyguladığı gibi sessiz mi kalıyor? Bint Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.